mass suicide adhere to the Mayan calendar, which predicts the end of time. Er is in Amerika al een film over maken, hoe de eind van de wereld morgen op 21 december. In de Louterharmonie staan de studenten met een rockopera stil bij dit neffens haar een magische moment. Van de middag binnen ze aan het repeteren. Onze boodschap is eigenlijk dat uiteindelijk liefde overwint. En dat mensen met de wetenschap dat wanneer de wereld zou kunnen vergaan, als ze daar een tijdje in hebben geleefd en de wereld vergaat niet, dat ze dan misschien een betere samenleving kunnen bouwen die wat minder concurrerend is tegenover elkaar. Aanleiding voor het doemdenken is de kalender van de oude Maya's. Die kan likwijls op verschillende wijzen interpreteerd worden. Van het vergaan van de wereld ont de oorgang naar een nieuwe tijd van liefde en compassie. Hoe dan ook, bij de telefonische helpdienst Sensor had ze het er maar druk mee. Wat vaak onwaarder is dat mensen die zich net zo goed voelen, of die bijgelijks in de crisisdagen opzoeken, of zien altijd de feestdagen, vaak al wat sfeer in het leven staan en dan jek je dit soort dingen daar altijd heel makkelijk om vast. Hoe moeten de vrijwilligers van Sensor helpen als een beller echt benauwd worden is en de dag van morgen sjocht als de eind van het leven? Soms kan het wel wezen dat we iets zeggen als de beller dan vraagt hoe we er zelf in staan, wat we er zelf van vinden of wat we er zelf hoe denken. Maar het is net bijvoorbeeld zo dat we zeggen dat gebeurt net, want dat weten wij echt net. Zo zat ik hier nou in, denk ik natuurlijk van nou dat gaat net gebeuren. Maar ja, ik kan het net voor 100% zeker weten. In de harmonie wordt Jon Let het begin van de nieuwe periode met muziek inleiden. En na een uren spelen om precies 12 uren eindigt de vaststelling en waar weet nog meer. Dat leek ons een mooie symbolische tijd om te stoppen met de voorstelling. Dat mensen met wat ze hier hebben meegekregen opnieuw de wereld in kunnen gaan. Op het punt dat volgens veel theorieën dus is aangekondigd dat er wat zou kunnen gebeuren.